Goedemiddag allegaar en hartelijk welkom bij alweer een nieuwe uitsturing van Docht voor in het Warp vanuit Oude Nijwanne. Juster wie de jaren 20 onbaar en daar wie sport een wichtige rol spelen die daarbij. Wij gaan het stokje oernam en wij gaan het juist een beetje hebben over de culturele kant en over de vrijwilligers die we hier hebben in Nijwanne en Oude. Jonke mij stiert mijn mede-presentator Tino. Tino, ik weet van dat je een heel warmer mandje bent. Je hebt een hele soort bij de een. Je zit in de gemeente hier. Net al heel onbelangrijk verzeld voor bij de dorpen. Maar toen zit ik bij de vrijwillige brandwacht. Nou heb ik even een vraag voor jou. Als er een uitdruk is, wat doe je dan? Naar die gemeente hier of de uitdruk? Wat toch, zinsverlening in het bovengewal van de politiek. Zo, dat hier ik wel dacht. En zei jij dat ik. Maar toen had ik in plaatselijk belang zitten. Kerst mij wat vertellen hoe de beide dwarpmieren? Jazeker, Anneke, dat ken ik wel. Je ook mij ziet Anneke, onze charmante presentator. Wij hebben hier sinds de jaren 70 een prachtige uitbreidingsplannen gehad voor de babyboomers. Er staat nog een uitbreidingsplan op stapel. Verder hier een hoeleprutten op cultureel gebied te doen. Maar daar kan Anneke misschien nog wat meer over regen. Ja, nou ja, ik heb het even over het dorpshuis. Daar is het een komen en gaan van mensen. Ja, of ze moeten wel heen voor de thuiszorg of de bibliotheek. Neem maar op. Maar dan ben ik een hele soort vereniging bij. Sjoelen, toneelspelen, accordeonspelen, jongen, neem maar op. Maar daarnaast hebben wij ook nog de Stichting Volksvermaak. Die organiseert alle feesten hier in het hele jaar terug. En daarbij worden ze volle mogelijk mensen uit Oude Nijwanne belutsen, zodat die met elkaar zijn die als joer vrijwillig even op poorten zetten. We hebben hier best wel lang terug. We hebben hier een brandwacht en een vogelwacht. Anneke, kun je hoe snel iets kwart vertellen hoe die beheer staken? Nou, Tino, nee, dat heb ik daar al even verteld. Ik vind ook kerst mij beter even nog even vertellen hoe het vrijwillig... Ik vind het mooi genoeg geweest, want de meeste ik was wat oortje. We gaan nu naar onze prachtige talent van de dag, de heer Kevin Huisman. Die kan u meer vertellen over deze prachtige machines. Hallo Kevin. Goedemiddag. Goedemiddag. Kan je ons wat meer vertellen over deze machines? Dit zijn een paar prachtige skelters of karters. En zijn het nu 2-taktmotoren of 4-taktmotoren? Die hierachter staat, de gele, is 4-takt en deze is 2-takt. Oké, en hoeveel pk is zo'n scheurmonster? Nou, deze is 21 pk. 21 pk. En wat voor snelheden kan je nog halen met deze machines? Nou ja, gemiddeld 80 km per uur en topsnelheid 100 km per uur. Topsnelheid 100 km per uur en dat allemaal zonder rijbewijs. Ik zie hier hele gladde banden. Is dat wel veilig? Nou, het is een beetje omdat de banden niet goed recht staan op het asfalt dus. Oké, en heb je nog eens een keer een bepaald gevoel van angst met snelheden van 100 km per uur? Dat je zegt, ik vlieg uit de bocht? Nou, bijvoorbeeld als iemand achter zit en die is heel wild, dan ben je af en toe wel bang dat degene die eruit wikt. Ze hebben mij verteld dat jij bij de beste top 20 van Nederland en Duitsland hoort. Hoe bereik je die positie? Heel veel trainen. En ja, ook sleutelen om goed afstand te krijgen. Heeft jouw lichte gewicht ook voordeel? Ik kan me voorstellen dat je daardoor sneller kan. Ik weeg bijvoorbeeld meer dan 100 kilo, maar jij bent misschien veel sneller in de bochten. Nou, in een klas heb je zeg maar bij wedstrijden een standaard gewicht. En hoe licht als jij ook bent, als je zo zwaar als mij bent, dan moet je toch nog wat lood eraan hangen voor het gewicht. Ik heb ook begrepen dat er vlak voor de wedstrijden veel strenge keuringen zijn. Hoe werkt dat? Wat kan ik me daarbij voorstellen? Ze kijken eerst of er geen dingen extreem uitsteken waar iemand zich aan kan baseren. En daarna kijken ze of alles goed vast zit. Oké, we lopen nu naar het einde en dan heb ik nog een slotvraag voor jou. Droom jij ervan om wel eens Formule 1-coureur te worden? Ja, ik heb er wel eens over nagedacht en het lijkt me heel leuk om Formule 1-coureur te worden. Nou, dames en heren, hou het in de gaten. Mocht Kevin Formule 1-coureur worden over 10 jaar, dan weten wij allemaal wie het was en wie het is. En we wensen hem veel succes met zijn carrière. Bedankt. Wel, Tino, Kevin kan goed karten, maar als ik het zei in de show, had hier in Oude Nijwanne ik een heus dames voetbalteam opzetten. Maar jongens, we zijn al druk in training. Hey! Hoi, pasbordenoken! Hoi! Wat binnen je me hier ontwaaien? Nou,
Nou, aan het ijsje. Nou goed? Je hoorde mij van het lapje, denk. Nee, we zijn aan het voetballen. Was mij dwaan je? Nee, ik had net een tiek, wat werkjes, joh. Daarom. Ja. Ah, zaak je geen ijsje dan het voetballen, hè? Skopte er heel tijd nest. Dat is net weer. Dat zocht het net goed. Ja, en zo zo'n orensport kiezen, matten. Nou, wat dat aangeeft, hebben we hier in het dorp net voor het uitziekje. Nee, want volleybal je kerst net en karbal je kerst ik net. Dus nee, de bloed net zo vol hoor. Och, dat is net weer Hiltje. Nee, du praat me stom. Nou, je kreeg nog maar even vragen. Ik moet weer verder. Ik ga nog een heel soort post rond te brengen. Ja. Oh ja, in die een hele soort, ja. Oh, wist je? Wat ik dwaan woe als ik postbode wie? Nou? Dan wil ik weten wat er al hierin stier. Oh ja, nou ja, als je om eerlijk te zijn, ook eens wat tijd oer gaat, nou, dan lees ik wel een stiekem een kaartje, hè? Ja, wie? Ja, maar net verder vertellen zelfs. Maar wij willen ik wel even weten wat erin stier. Nee, dat kan ik net om beginnen. Ah, je wat toe. Nou, doe dan maar. Even, hè? Oh, Jere. Vond al een goeie. CJIB. Bekeuring van Klaas Stipkes. Oh, gaat er met de hut jagen op zijn opvoerde elektrische fiets. Ik denk het. Ja. En hier een kaartje van Thea. Van Herte Lokweeske maar die rietbewijs. Tas nog helle, naar trein en heel hier. Ik hoop net dat wij die zien komen. Nee, dat hoop ik net. En ja, hier ik een mooi kaartje uit Borger. Groetnis van omke Evert en tante Teertke, die je maar mooi waren. Nou, mooi voor haar. Ja. En wat ga ik hier, hè? Brief gemeente Heerenveen ter attentie van de directie sportclub Udiros. Strikt vertrouwelijk. Ja, die zal ik maar net hier, maatje. Ah, jawel. Oh. Nee, kijk, dat kan ik net onbeginnen. Ja, maar ik vind dat het wel ken, hè? Wij zien ze heel dan niet. Nou, ik ben zelfs eigenlijk wel een beetje nieuwsgierig. Nou, vooruit dan maar. Oh, zit die is goed dichtplakt. Ah, met genoegen, ja. Vergunning. Nieuwe sportvelden. Ja, sporthal. Nou, Doe nou, lees nou even een gewoon voor. Wat staat erin? ik praat Sherry er net door. Aansnwerk van straf degraderen en ontwerp zetten in het poststateercentrum. Ja, oh, als zo net sissen was wat er in die brief stiert, nou dan beginnen we. Ben je hem net wies? Nou, goed dan. Maar je sissen er niet over vanzelfs, hè? Nee. Nou, Sjob, weet je stiert dus hè, dat er misschien in Oude Nijvianne een nieuwe sporthal komt. Oh, maar die hebben we toch al. Ja, maar dat is toch zo lied, dat kan haast niet in. Ja, maar er komt toch nooit hier Sjen op een gymnastiekuitvoering. Nee, dat vies toch vreemd. En je stiert ook nog dat er nieuwe voetbalvelden komen van kunstgevers. En ik nog naar je tennisbaan, ik al van kunststof. Wat zei zo daar pas, borreloken? Kunst en stof? Ja, kunst en stof, ja. Oh? Nou, Ja. vrolijk maar weer verder, ik ga naar een soorten doen. Hoi. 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 Ja. Kunststof, hè? Dus plastic. Oh, och, nou, dan ken de gasmaaier ik wel voort. Ah, dat is ik zo. Nou, kom. Nou, wie dat net een aardig stukje toneel van dat leden van de Maartenblom toneelvereniging. Maar er is vanzelfs wel meer, hè? Ze kennen je naar het dijfilmpje zien, waarin Kees Kuper zijn voorliefde van Beltje bloemen zien liet. Weet je hem wel? Dat zijn van die hele mooie blomkes. Ja, die groeien de hele simmer, bloeien zo mooi. Mits jou op het tijd wetterjouwen. Je hebt voortuin, je hebt achtertuin, je hebt Geert van Tuin en je hebt de tuin van Kees Kuper. Het is een heel bijzondere tuin. In deze tuin groeien namelijk 274 fuchsia-soorten. Ah Kees, Goedemorgen. daar wien wel. Ja, dat is leuk, jongen. Wat ben je aan het doen? Nou, dat wist wel, hè. In de tunnel pielen. Bloempjes erin zetten, beltjeblommen te plak, hè. Is het wat hier om ze te planten? Ja, zeker. Nou rennen we hier staat er die mooie tuin heen. En ik zie hier al nog van die bakjes staan. Moeten die al nog plant worden? Moeten al in planten worden. Alleen ik heb ook wat voor de verkoop natuurlijk, dus deze moet net al hierin. Deze grut moeten er nou wel in, want die komen in mijn piramide. Aha. Dit is de piramide van Oude Hornen. Het ligt wel een beetje kaal, maar als alles bloeit,
dan is dat in je blommenzee, hoop je me wel weg. Nou jongen, je bent hem op mal. Met alle plantjes die ik hier in de tuin staan heb. Mag wel even zien. Zo dan. Oh, deze zijn heel al hier in de tuin. Nou ja, dat is wel eens in de gang, maar de meeste snap ik ja. Ongeveer 12, 25 soorten. Wat zijn die nummers die erbij staan? Nou, dat nummer 31, zo, alle plantjes heb ik een kaartje bij staan. En ooit mag ik erbij zetten Marinka en nog alle nummers 31, dat is wat makkelijker. Vandaar dat ze gewoon op nummers staan. Maar mensen die weten willen, die kennen zien welk nummer, welke naam en welke kleur het is. Nou ja, zo jongen, ik heb alles een beetje tronk aan staan, een beetje als bodembedekter en nou ja, alles dat stiert toch een beetje. De biotoop klopt er natuurlijk niks van, maar dat kan mij net volle schillen, want ik vind het zo mooi. En dat de oren van mij genieten kan, dat vind ik prachtig. Ja, en dan moest je eens even zien, zo, hier door Beltjebloem, maar dit binnen de officiële, originele Beltjebloem zat ze in het wild groeien. Aha. Dit ben geen cultivars, weet je wel, met stampen, stuifmeel. Dit is net Rofact. Dit is net Rofact. Dit is de Boliviana. Hier, en dit is de Gentsenia of zoiets. Maar dit is inderdaad de originele Beltjebloemen. En als je dan het weer kleer in deze tuin, dan zit je hier even van een mooie tuin te genieten in dit leuke grappige hutje. Ja, het is een grappig hutje, maar echt hier langs zitten gebeurt net natuurlijk wat door de douane, maar ik had het makken. En verleden dieren bij hier op de tuin hier wij dan de limmerikken. En hier keer ik een limmerikje van maken van hij is Schots, scheef en krom. Hopelijk valt hij nog lang niet om. Na al het werken en bloemen gieten kun je in alle rust hier genieten. Maar ik voorspel een droevig einde voor de negerhut van oom Tom. Nou Kees, ik vond het mooi dat we even in jouw tuin zijn mochten. Jongen, het maar even verder met het uitstrekken van je randjes. Dan gaan wij weer verder met het programma. Het komt klaar. Prima. Jo. Ontjen. Ja, ontjen. Hoi. Nou, daar hebben we Lolke de pasboer echt alweer. Die man die fietst dan toch echt wat aan in Warenwien. Wat nou, Lolke? Sister daar even stro nemen, jongen, in het stamcafé? Wat gezellig je net? Eerst maar een borrel. Tieren, sis Dennis, wie stond nog net een mop? Maar ik weet net, hè. Nou die postbode er toch is. Lesten wie de postbode die staan bij mijn buurvrouw aan de deur mijn pakketje in de hand. En hij belt aan, komt de hong in een keer blaffende hoek aan, no? En die postbode die schrok was al machtig dat hij sprong bij de buurvrouw de haren. En door die vrouw hiepen, zei die vrouw, blaffende honden bijten niet, dat spreekwoord ken je dan wel? Ja, zei die postbode, ik ken het spreekwoord wel, maar wie zei dat die hond het spreekwoord kent? Ja, zo zei ik hier, ik kreeg je die barman hier van het café. Ik zei, door mij maar 3 bier en een witte wien. Voordat het gezeur begint. Dus wij dat snel opdrinken, ik er weer heen. Ik zei, door mij maar wat 3 bier en een witte wien, voordat het gezeur begint. Nou, wij dat weer opdrinken, ik weer naar die barman daar. Ik zei, door mij maar wat 3 bier en een witte wien, voordat het gezeur begint. Zei die barman, hij zei, hij is wel heel bij die. Ik zei, zo, daar begint het gezeur al. Nou, zei het, gezellig zo. We beginnen huis. Ja, nou, ik had een pien in de bik van. Nou, we gaan ook weer van een sterke verhaal, maar weer eens naar de bij je bron. Sterke bij je bron. Bron, hebben we zo de meter alweer. Anne kijkt altijd met de hitte komt achter die postwoord aan. Het ze de eerpels aan branden letten. Kan ze beter opletten, Anneke? Zie wat er gebeurt. Oh, gelukkig, daar is de brandwacht al. Bevelvoerder. En wie is dat? Ik heb je nog uitbelden. Heeft u uitbelden? Oké, bent u de melder van de bron? Nee, ik ben net de melder van die bron. Oké, wist ik wat er meestal zitten? Nee, daar ben ik geen meestal. Oké, geen meestal. Jongens, opblussen die handen. Ja, opblussen. Nou, die toch, Sjoch. Bevelvoerder, heb ik nog een paar vragen voor jou. Ja? Heeft er een tijd voor? 6 maanden. Hoe lang heeft Nijvianne al een brandwacht? Nou, in 1986 heeft de gemeente hier besloten dat er in Nijvianne een brandwacht komen moet, omdat de aanrijdtijden vanuit Heerenveen op dat moment te lang waren. En we zijn sinds 10 mei 1989 is de post hier riepen, dus dat we juist er precies 23 geleden. En hoeveel vrije wiggels had je me? We zijn met z'n 15. En ben je hem altijd inzetbaar?
Ja, we zijn alle 15 en 24 worden per dag inzetbaar. En doordat wij per uur maar 6 man nodig hebben, kunnen we dat wel waarborgen. Prima. En krijg ik nog een keer een seintje van de meesten die bezig zijn? En die misschien nog een tip voor jou? Die meesten die er bezig zijn, als het goed is, dan krijg ik zo direct wel een seintje dat ze brandmeester binnen. Maar de Safir is er net in. Nee, dus het zit weer helemaal net op. Ik snap er niks van. Nou, heb ik nog een vraag. Hoe zit het met die oude brandwachtauto? Die hier al een paar keer hebben die hier in het dorp zien. Ja, dat is wel een leuk verhaal. Die brandweerauto dat is een aanvaart uit 1931. Dat was de allereerste brandweerauto van de gemeente Heerenveen, zodat wij de gemeente nou kennen. Die auto had tussen 31 en 60 ongeveer sindsdien. Hij is hier ook wel een paar keer geweest, maar een uitdrukje. Hij is toen verkocht. En 2 weken geleden had de gemeente hem omgekocht. En hij stiert hier bij ons in Nijvianen, omdat wij de eerste ploeg vrijwilligers wie die er wel aardig dan hier. Ik kan straks nog een paar vragen, maar misschien kan je hem... Geblust. Brandmeester. Wat, brandmeester, klopt daarover? Nou, Oké. Een mooi inkijkje. Volgens mij ben je brandmeester. Inpak, jongens. Nou, voor hun inpak heb ik nog een vraag voor de bevelvoerder. Hoe zit het nou met de regionalisering? Rijden wij hier in Nijvianen uw brandwacht net kwijt? Regionalisering, dat is het proces dat alle gemeentelijke brandweren in Friesland samenvoegd worden tot één nieuwe organisatie, de regio Friesland. De doelstelling is professionalisering van de brandweer. Daar staan we natuurlijk finaal achter. Maar ja, als die organisatie zo duur wordt dat ze vervolgens besluiten gaan om korpsen op te heffen, waaronder misschien Nijvianen, dan hebben we daar reuze bedenkingen bij. Nijvianen het op het ogenblik een goed korps, wat professioneel is en wat goed draait. En dat soort zoerwijs dat wij haast 10 minuten langer op een brandweerauto hier wachten moeten. Nou, ik denk dat nou deze brandweer vast achteruit gaat en vertrekt. Dan heb ik nog één vraag voor die, Piet. En de vraag is de volgende: wat kost nou zo'n brandwacht? Wat die per jaar kost? Nou, zeg toch zo'n €100 zo'n beetje. En wie betelt het alweer? Wat is dat? Wie betelt het alweer? Dat is allemaal net van jou. Nou, dat betellen ze ook een beetje aan mij. Oh ja, en wie nog meer? Al die meesten niet stenen. Dus meestal onthouden, maar de brandwacht is altijd vergeefs. Nou, Tino, dat is weer maar mooi net. Dat we de brandweer hier in Nijvianen zo dichtbij hebben. Bij zo'n uitdrukje wat we hier hand hebben. Vind je waarachtig? Nou, meesten, we zijn haast op het eind van de uitsturing. En we hebben hem een beetje proeven van de culturele kant. En ik zie dat Oud Nijvianen maar een heel protte vrijwilligers een hele protte uiteenzetten kan. Wij hebben dadelijk nog één aankondiging. En het zou mooi wezen, Tino, als je nou even de stok naar het jaar 2020, want daar gaan we morgen heen. Dus gooi de stok maar vast naar het jaar Ik ga hem zelf, maar ik moet nog één keer even gaan op Udurov. En dan mag je toch even vertellen aan de meesten wat dat ik wil betekenen. Uw dorp is rijk aan vrijwilligers en laten we dat vooral net vieren. Zij is maar krek. En dan gooi ik nou de stok voort. Dan heb ik nog een laatste aankondiging wat ik al zei. Jonkenuus, daar stiert het popkoor Let's Try uit Oud Nijvianen. En die zullen nog even een laatste optreden aan. Zij zullen veske ten horen brengen wat een hele protte meesten festival bekend in de Eerdenklinker zal. Zij zongen Angels van Robbie Williams. En wij zijn alvast van alle deze plak aan Tjen en bedanken voor het Tjen en aan Boon.